Maar nou komt het. Mijn vrouw is van Holland. En niet van Diepenbeek. En ik heb gezegd, ik praat dan altijd AN tegen haar. Zeg maar, als ze Diepenbeek kon wonen, dan moet je het dialect leren van het dorp voor het te integreren. Hè? Dan heeft ze gezegd, ik kan nog wel leren verstaan. Maar praten, kallen zoals je zegt, dat kan ik niet. Nee, dat komt niet uit mijn mond, nee. Dat gaat niet. Maar ik ben dan blij dat ik het ken. Maar dat heb ik ook gezegd, het zit in de genen, ja. Dat dialect zit in de genen, dat kun je niet leren. Hè? Nee. En als je wordt half Diepens kallen achter mensen naar rood, blijft AN kallen. Zo'n beetje Brabants erbij. Maar zorg dat ze ook verstaan. Het vreemde is, als ik nou met mensen spreek hier, die praten tegen allemaal Diepenbeeks. En als ik dan praat, dan horen ze, dan beginnen ze op de letter te praten. En dan zeg ik, praat toch gewoon, ik versta het wel. Ja, zo af en toe, dan komt er een AN wel tussen, onder invloed van haar. Hè? Ja, maar niet als je met andere mensen praat. Maar nee, als je met die ben je daar kalt, nee. Maar als zij erbij is, dan denk ik, maar misschien verstaat ze het nog niet. En dan zeg ik bomen, zeg ik buim. En ik heb me nog juist nog betrapt. Dat ik zeg, dat is geen echt diepmix meer, hè. Als ik tegen mijn kameraden kal, is dat wel. En dit staat wat jij met spraakmaker zo bedoelt, denk ik. Hè? De invloed van... Dat want als mijn broers hier zijn, dan spreek ik ook Eindhovens. Dan praat ik Eindhovens. En dan zeiden heb jij dat ook gezien? Dus de gij-vorm, hè? Maar dan zeg ik eigenlijk weinig tegen jou, hè? Of wel? Nee. Af en toe sluit je toch een Eindhovens woord. Ja. Ik ben door groetjongen in dat dorp. Ik ben door geboren in dat dorp. En als ik dat bezie, dat is juist alsof dat sprookje is, dat ik toen in geleefd heb. Want ik herken mich nog in dat dorp. En af en toe moest je in sprookjes geloven. Ik heb dus een oude Hollandse mevrouw tegengekomen en die zei, nou, ik zet iedere avond een glas water buiten voor de kabouters. Ik zeg, mevrouw, geloof je dan in kabouters? Nee, meneer, zegt ze, maar dat is nog geen reden om onaardig tegen ze te zijn.